Omwoners in Ljouwert en Tietzerk hier een kwart pleit ontspant. Ze eisken bij de rechter een verbod op het 5 dagen durende Trends Festival. Maar dat had de rechter Joet aangewezen. Ja, we zijn blij en inderdaad, het weer echt spannend. Je mag gerust zijn, we zien al je toch wel een beetje mooie geknepen beelden op de uitspraak te wachten. En daarom zijn we echt hartstikke blij dat we met deze uitspraak krijgen. Wij kunnen verder. Het festival op Sci-Fi begint hoe 2 hele weken. De opbouw van de podia kan nou helemaal even plan van start gaan. Van de gemeente mag op Sci-Fi de Groene Ster voor een periode van op zijn meest 28 dagen afsluiten. De omwoners zien de bezwier, maar de rechter gaat er net in mee. Wel had de rechter de tijden van het festival aanpast. Na 1 uur nachts mag er boeten het terrein niet met de jaren wezen. Dat is 2 uur eerder als de gemeente daar steen woer. We vinden het altijd een jammer dat we dat zeggen, maar we zien een rom onder de norm al van 50 dB. Dus voor ons maakt het in die zin net zo vol uit. De omwonersvereniging in Groene Ster Duurzaam bindt teleurgesteld dat het festival gewoon teruggaat mee, maar ben je wel blij met de behandeling van de muziek. We kunnen in elk geval na 1 uur nachts rustig sliepen, zo zei de voorzitter.